Goedemorgen. Zo, daar gaan we naar kijken. Naar de horizonvervuiling. Verschrikkelijk. Kom maar even kijken. We zijn eigenlijk net terug van een vaartrip, de vakantie. En we komen thuis en zitten gisteravond hier in de stoel naar buiten te kijken. En Stella, mevrouw, zegt, wat is dat in godsnaam daar in de verte? En ik kijk naar buiten en ik zie allemaal kleuren. Groen, geel, rood, blauw. Ik denk, wat is er aan de hand? En ik, met grote letters, Valk, casino, toestel, moet je kijken. Daar, zie je die rode vlek? Dat moet je dan 's avonds zien. Als je het nu al goed ziet, dit mag toch niet?